Ja, ik ben John Lenders, 41 jaar, geboren en getogen Meijelnaar. Samenwonend met Jolanda, 2 kindjes, Jules en Pien. Jules werd bijna 11, en Pien is 9. Ik ben vrachtwagenchauffeur bij de Broeders van Eyck Transport in Asten. Het is weer vastgelommerd, het is toch omgekeerd. Nou, het is wel te combineren omdat op het werk goed meedenken. Dat is echt goed meedenken met de tijd die ik ervoor nodig heb. Omdat er veel bij kunt kijken als je prins bent. En er wil ook rekening mee houden. Ja, ze zorgen dat ik wat eerder thuis ben, dat ik niet te laat 's avonds thuis ben, dat ik 's morgens niet te vroeg weg hoef. Oh. Want dat is ook wel ooit handig als het wat laat werd 's avonds. Feestvieren is het voor mij. Het is vooral veel gaan, veel op stap gaan en genieten. Echt genieten van het leven. Kom dan komen we samen allebei. Nou, ze komen normaal altijd aan de deur, maar het probleem was een beetje dat ze niet precies wisten waar ik woonde, welk huisnummer eigenlijk. Dus toen hebben ze via mijn telefoonnummer kunnen vinden. Want dat was ook nog niet zo gemakkelijk te vinden. En toen hebben ze mij gebeld. De voorzitter van de Kieverloot heeft mij gebeld en die heeft me toen gevraagd. Nou, dat ging me eigenlijk nog redelijk goed af, maar ook al was dat soms niet altijd heel gemakkelijk. Want we hebben de laatste dag dat we vurt dat ik uit ben gekomen, dat was de zaterdag. Toen hebben we 's middags met vrienden een babyborrel gehad. En s'avonds nog een verjaardag met vrienden, dus we hebben eigenlijk de hele dag opgetrokken met zo'n beetje dezelfde mensen. En het ging natuurlijk nergens anders over dan wie zou er de prins werden. En dicht met je stil. En maar ik heb gewoon meegepraat en ik heb ook namen genoemd van daar is wel een kans hebben of die zou het wel eens kunnen werden. Dus de dag erop was de verrassing er wel voor de camera dat ik toch in een keer stond dan. Ja. Of je denkt dat je groot of klein bent, dat maakt niet uit. Vier het samen, denk je niet. Want? Ja, ik verwacht ervan dat het wel iets heel speciaals is voor mij sowieso. Dus dat is dat ik het een keer van een hele andere kant zie als wat ik normaal doe, zeg maar. Dat je nou echt het middelpunt bent en dan moet je er toch van genieten. Er zijn wel een paar dingen. Met een optocht, dat is sowieso waar ik dan huur ook van de prins van vorig jaar, dat hij zei van dat is toch wel heel speciaal als je dan op die wagen staat. Maar zo ook als we de cafés ingaan, bijvoorbeeld het café waar ik normaal dan op de maandag altijd heen ga met de vastenavond. Als ik daar binnenkom, dan weet ik eigenlijk al bijna dat je er goed onthaald werd, dat het echt wel eigenlijk een goed feest is. De blauw en geel bezeten, de vastelavond, nooit te vergeten.